Een bezoek aan de dokter. Dit is de patiënt. De patiënt is ziek. Ze gaat naar de dokter. Dit is de patiënt. Dit is de dokter. Ze onderzoekt de patiënt. Dit is de dokter. Ik ga naar de dokter. Hier zie ik de naam van de dokter en de uurregeling van de dokter. Zo weet ik wanneer de dokter tijd heeft voor mij. Nu gaan we naar de dokter, want ik ben ziek. Hier is de bel. Ik druk op de bel. Zo weet de dokter dat ik er ben. Nu kan ik naar binnen gaan. In de wachtzaal. Dit is de wachtzaal. De patiënt wacht in de wachtzaal totdat de dokter haar komt halen. Dit is de wachtzaal. Nu gaan we binnen in de wachtzaal. Dit is de wachtzaal. Hier wacht ik tot de dokter mij komt halen. Wachten doen we in de wachtzaal. Ik wacht in de wachtzaal. Ik lees een boekje in de wachtzaal. Zo duurt het wachten minder lang in de wachtzaal. De dokter komt de patiënt halen. Dit is de dokterspraktijk. Daar onderzoekt de dokter de patiënt. Dit is de dokterspraktijk. Goeiedag mevrouw. Dag dokter. U mag me volgen naar de dokterspraktijk. Ik volg u naar de dokterspraktijk. Dan gaan we nu naar de dokterspraktijk. We gaan binnen in de dokterspraktijk. U mag u zetten op de onderzoekstafel. Ik zal gaan zitten. De dokter onderzoekt de patiënt. Dit is de onderzoekstafel. De dokter onderzoekt de patiënt op de onderzoekstafel. Dit is de onderzoekstafel. Dit is de stethoscoop. Daarmee luistert de dokter naar de ademhaling van de patiënt. Dit is de stethoscoop. Mevrouw, wat kan ik voor u doen? Ik heb veel keelpijn en ik moet hoesten. Ik hoest en ik heb daardoor veel keelpijn. Oké, goed. Ik zal eens naar uw ademhaling luisteren. Dit is een stethoscoop. Met de stethoscoop luister ik naar uw ademhaling. Ik ga luisteren naar je ademhaling. Met de stethoscoop luister ik naar de ademhaling. Mevrouw, ik merk dat u moeilijkheden heeft met ademen. Ik ga ook eens uw temperatuur meten. De dokter meet de temperatuur met de thermometer. Dit is een thermometer. Daarmee meet je de temperatuur. Als je boven de 37 graden hebt, dan heb je koorts. Dit is een thermometer. Goed, mevrouw. Dit is een thermometer. Ja. Ik meet de temperatuur met een thermometer. Steek de thermometer onder je arm, dan meet je de temperatuur. Alsjeblieft. Dankjewel. Je meet de temperatuur met de thermometer.
Goed, de thermometer heeft gepiept. Hoeveel graden staat er op de thermometer? 38. Oei, mevrouw, u heeft koorts. U heeft het te warm. U heeft koorts. Komt u even mee naar het bureau, dan praten we verder. Oké. Het gesprek tussen de dokter en de patiënt aan het bureau. Dit is het bureau. Daaraan voeren de dokter en de patiënt een gesprek. Dit is een doktersvoorschrift. Daarop schrijft de dokter de medicijnen. Dit is een doktersvoorschrift. Dit is de siroop. Die is tegen het hoesten. Dit zijn pillen. De pilletjes zijn tegen de koorts. Dit zijn pilletjes. Dit zijn medicijnen. De siroop en de pillen zijn medicijnen. Dit zijn medicijnen. Goed, mevrouw. U had keelpijn en u moest veel hoesten. Ik moet hoesten. Ja, en u had ook problemen met het ademen en u had koorts. Goed, ik schrijf u deze siroop voor. Dat is tegen het hoesten. Ja? Deze siroop is tegen het hoesten. Goed. Dan schrijf ik u ook deze pilletjes voor. Dit zijn pilletjes. Die zijn tegen de koorts. Ja? Dus u neemt de siroop in tegen het hoesten en de pilletjes tegen de koorts. Ik schrijf dat op het doktersvoorschrift. Dit is het doktersvoorschrift. Goed. Alsjeblieft, mevrouw. Dank Dat u is wel. het doktersvoorschrift. U moet daarmee naar de apotheek gaan. Oké, ik ga met het doktersvoorschrift naar de apotheek. Ja, bij de apotheek kan u deze medicijnen halen. De siroop en de pillen. Prima. Dank u wel, dokter. Tot ziens, mevrouw. Tot ziens. De patiënt gaat de medicijnen bij de apotheek halen. Dit is de apotheek. Daar gaat de patiënt de medicijnen met het doktersvoorschrift halen. Dit is de apotheek. Dit was het bezoek aan de dokter.